gewoonte. Voel me treurig, maar ook blij. Ook al verlies ik geen tranen die opwellen in mijn ooghoeken. Mijn hart voel ik wel kloppen, diep in mijn gespannen borstkas. Ik zeg mezelf om ervoor te gaan en spreek voordrachten voor me uit, alsof mijn verstand niet beter weet. Waar komt die gewoonte toch vandaan om van nature melancholisch te zijn? En die verrekte rustieke bezieling om te schrijven wat echt voelt. Je mag me eigenwijs noemen. Je mag je groen en geel ergeren. Je mag me geweldig vinden. Je mag.